Goedemiddag, welkom bij Docht van het Dwarp, hier weer in Gerkesklooster Stroobos. Ik ben Wietske. En ik ben Ruke. En ik ben Geert. En het is wel een bijzondere dag in Gerkesklooster, joet, nou dat wat er juist bad is. Gerkesklooster, Docht van het Dwarp, wat vraatnijs. De beelden gaan over de hele vraat. Dat hier we liever net willen, maar het is nog weer een keer gebeurd. Maar gelukkig, we gaan verder. En we gaan verder met Docht van het Dwarp. In een beetje een onpaste vorm. Op deze wat wienerige wierte dag in Gerkesklooster zetten we terug en zorgen we waarom op de dag van juster. Om te beginnen met de beelden die de vrouw toegaan. Ze zijn skokkend, maar we schutten nog even kwart naar. Al je lawaai. Wat is hier? Wat is hier? Och heer. Ho eens even, Allemaal ho eens los. even. Och. Och heer. Ho eens even, Allemaal ho eens los. even. Och. Plus, Aan tafel, Martin van Houten, een van de drie coureurs die hier nog zoen bij u zit. De vraag is vanzelf, hoe is het met die maten Joost Wietse en Dirk Pieter? Nou, naar omstandigheden aardig knap. De Pieter die had behoorlijk bordbreuk. En Joost had een flinke hersenschudding. Die had nog wat wartaal en beroerd. Liep er aardig knap. Wietske had een microfoon erbij, dat lijkt me een goed idee. Even waarom nou het moment? Het moment van 2 minuten over de halve 4 van Juster. Ja. Je hebt zo'n oprieden, stopje, een startmaatje van uw camera's. Ja. Wat gebeurt er op dat moment? Kist het waarom, Harry? Nou, net echt duidelijk. Maar ik reed er in ieder geval heen. En in één keer, er valt een maat van mij, leidt jongen mee en eentje verderop belandt in de sleer. En meer reed er eigenlijk net van de zijde. Nee. Want het wie goed opraad, Ja. Martin. Heel duidelijk. Ja. En toch zie ik op de beelden, Jim stapje Ja. en hij houdt gas. Ja. Hoe kan het? Misschien wel een technisch mankement, maar ik zoek het net weten. Nog net bekend of dat Nee. een technisch mankement is, wat er binnen vragen ik niet op is Ja. aankomen. Nog Geen net flauw. bekend? Geen flauw idee. Nee. Dat is juist het. Gebeuren. Ja. Kist het moment waarom, Harry? Nee, net echt. Nee. Is het een soort flits, wat juist, feels hem om die voorbij gaan, feels iets, merkst Nee. iets? Het eerste wat je denkt van ik mag naar die jongens staan. Ja, Verder, geen enkel gedachte meer bij. nee. Het is een bijzonder moment, want je bent betoefde coureurs. Ja. Je rieden al hoe lang? Ja, zo'n achter hier. Zo'n 8 jaar Ja. in de wegracerij. Ja. En dan toch dit, hè? Ja. En dat is maar voor jezelf, denk ik, het gevoel Jan, van onverklaarbaar eigenlijk, dat het Ja. straks gebeurt. Ja, zeker. Ja. Hoe is die jong West? Kun je daar iets van vertellen? Nou ja, 3 telefoon die dreigt door en die en verder, je probeert iedereen wat te beurt te staan. Wat voor reacties heeft het gewoon? Nou, medeleven, heel positief. Vanuit het dorp, van boeten het zeker. dorp, Ja. We- Maten, maten. ja. En de reacties zijn positief. Ja. Want ik lees ook reacties op internet. Er staan eigenlijk Ja, dingen waarvan je denkt van hoe is het in hemels nou mogelijk als je net weer de wereld omgeeft. nee. Doch dat wat mij die? Nee, daar staan we geloof ik boven. Ja? Ja, De kist omheen. ja zeker. Ja. En die maten die zeiden, ja wat zeiden die eigenlijk? Zin niet van? Nou ja, daar ga ik nog net echt mee praten kunnen. De Pieter is krijgt opereren worden, dus die lijn onder narcose. Nou, Joost weet nog te beroerd, dus die mag gewoon rust hebben. Ja. Als toch het idee dat dit wat hier juist gebeurd is, het imago van de motorsport weer dank, hè? Ja, mensen praten altijd, jij negatief of positief denk ik, maar dat soort dingen. Maar ja, dat valt woord uit denk ik. Ja. Wat denk je, komen die man weer op een motor? Zullen ze weer op een motor? Door kist ambitie? Ja, dat is moeilijk te zeggen. Zie maar eerst maar een beetje warmer en dan zullen we dan wel zeggen. Oké. En voor diezelf, hoe is het met diezelf eigenlijk nou? Ja, Want het is nog ambitie, maar dat begreep ik. ja. Gaat knap. Gaat knap? Ja. Ja? Ik vond het wel geweldig dat je hier even komen was om Ja. te vertellen. Oké. Tiege dank ervoor. En protte sterkte en ik zeker on die maat. Ja, hartstikke bedankt. Dank u wel. Martin van Houten.
Ja. Dan gaan we nou over naar muziek. We hebben een koor klaarstaan met solozangeres Boukje Lieklema en op de toetsen Wilfred Oostra. Ze gaan een prachtig lied zingen. Het heet Gabriella's Song. Het komt uit een Zweedse film. De film die heet As It Is in Heaven. Het is een zeer indrukwekkende film. Het gaat ook over een koor. En in dat koor zit Gabriella die mishandeld wordt. En voor Gabriella wordt er dan een lied geschreven. Origineel is het in het Zweeds. Maar ik denk dat dat nog moeilijker te verstaan is dan ons kloosters. Dus we doen het nou in het Fries. Dus bij deze Gabriella's Song. Van onno is leven van mij. Via de tijd die ik kreeg op ieder. En wie langst me had mij hier bracht. Wat ik mis en wat ik kreeg. Doch is dit de wij die ik kies. Mijn vertrouwen groter als woorden. Dat liet mij een liedstykje zien. Van de hemel die ik neer woon. Ik wil vielen dat ik lief je alle tijd ik ha. Zal ik lief je elke dag. Ik wil vielen dat ik lief je weten dat ik wezen mij. Ga mijzelf altijd wel verstaan. Die gedachten liet ik maar sliepen. Misschien hier ik in oren kaar. Als de kracht om te bestaan. Ik wil lief je lokkig wezen wat ik ben. Als een sterke, vrije vrouw. Nou te daar is u te daar. Hier ben ik en mijn leven is van mij. En de hemel die ik neer woon, is mij nou in het leven joen. Ik wil willen dat ik lief je mij. Rico, kom maar. Na dit prachtige lied is ons coach aan tafel. Mevrouw Tineke Koer van het Plaatselijk Belang uit Gerkensklooster Stroobos. Van harte welkom. Het is goed jaar voor vieven. Waar wieren jou juist midden om goed jaar voor vieven? Ik was gisteren om die tijd onderweg naar huis, van mijn werk naar huis. En dan gebeurt er in jouw dorp iets wat wel even net gebeuren is, jongen. Nee. Hoe jij jou het? Nou, op weg naar huis zag ik een hoop mensen in het dorp staan en ik zag de traumahelikopter en ik had meteen al dat er iets heel afschuwelijks gebeurd was. Ja.
in je directe relatielijn met dit programma. Ja, ja. En dan kom je thuis en dan ben je voorzitter van Plaatselijk Belang. Dan viel je iets van verantwoordelijkheid in je opkomen. Ja, je vraagt je onmiddellijk af wat er gebeurd is en hoe het in elkaar zit en of we slachtoffers zijn. En, ja. En dan komt dan gaat de deksel van de put, hè, om het maar eens even zo te zeggen. Ja. Wat is jou al hier gebeurd zo'n juster midden in Oeris 4 6 maar? Nou, er is voor iedereen, niet alleen wat mij betreft, maar iedereen die betrokken is bij dit programma, is onmiddellijk heel veel heen en weer gebeld. En de pers was er eigenlijk onmiddellijk. En uiteindelijk heeft dat geresulteerd gisteravond in een vergadering van alle medewerkers. Alle mensen die hier, die zijn een groep afgevaardigden van de mensen die hier zijn. En ik namens het Plaatselijk Belang. En hebben we met elkaar gesproken van hoe gaan we verder? Ja, we zijn verder gaan, omdat we weten hoe de slachtoffers erin staan, hoe de collega's erin staan. Wat denk je, deze beslissing om terug te gaan is een goede beslissing, echt voor het dorp? Ik denk dat het een hele goede beslissing is. Het was een lastige beslissing, lastig om te maken. En wat de doorslag vooral gegeven heeft, is dat alle omstandelingen van de mensen in het ziekenhuis gehoord zijn. En dat die ook allemaal positief voor de medewerking waren. En dus zitten we hier en komen we stadig over in de fleur. Zullen we het erop horen? Zeker. Dankjewel voor je komst. Dankjewel. Oké, dan gaan we nou over naar het dagfilmpje van Guster. Die laten we nog een keer zien. Wij zagen Andries Nijenhuis hier zomaar in de straten lopen. Andries, wat doe je hier eigenlijk? Ja, Wietske, ik ben hier jood in Gerkers-Kleester, want met kwarten hebben we weer de wielerronde en het parcours moet gewoon even kleerwijzen. Want als het zo vier is, ja, dan moet het hele parcours er natuurlijk hartstikke goed bijlezen. Hé jongens, daar moeten we meer van weten. Kom eens weer om. Hé jongens, ik zeg een hartstikke mooie skielertrein. Ja. Hoe je sto? Ik ben Jorn. En do? Utrecht. En do? Stijn. Samen midden op het dij ons skielerien. Waarvoor doe je hem dat? Shorttrack. Shorttrack. Shorttrack in Gerkers-Kleester Stroobos. Dat is een machtige sport, hè? Ja, echt kicken. Echt kicken. Waar kik je hem eigenlijk op? De bocht. Op de bocht. Speciale techniek, hè? Mhm. Oefen je hem daar een soort op? Ja, zeker. Zeker. Goh, we hebben een heel mooi filmpje van hem op het ijs. Dat laten we dadelijk zien. En dan herinneren we dadelijk ik nog even die bochtjes hier in Gerkers-Kleester Stroobos. Zullen we dat doen? Ja, kunnen we weer Aussprutsen. Oké, tot zo. Hey jongens, dit is je trainingsrondje. Bochtserie, hè? Ja. Want bochtserie, dat is natuurlijk shorttrekken, hè? En hoe vaak oefen je hem nou? 2 keer in de week. Hey, wat is die specialiteit? Sprinten. En die specialiteit? De start en sprinten. En wat is die specialiteit? De 1000 meter. Ik ga een bochtserie in Sjoen en ik wil ze nog graag een keer zien. Dit is wat zien. Oké jongens, ik ga skitterende bochtjes van je hem zien. Ja, bedankt. Maar Jorn, dat wie even op skielers, hè? Ja, En in de winter doe het op regens. ja klopt. En dit ben jij shorttrekregens. Nee, klopt. Wat is dit? Nee, ik kies de lauze toch mooi oprijden, want dit zijn lange maarredens. En wat is dit? Dit is een shortrijden die kan net klappen. Alleen dit is hoog. Hier zit een roening in. Dit Ja? is net. En dit is een stender op mijn ijs, zodat de bocht wat scherper kan nemen. Ja, ik zou zeggen, deze zit er hartstikke briek onder. Ja, dat is ook echt zeggen. Echt voor de bochten. Ja. Vliemscherp. Ja. En waar sliep het hier regens? Uit. Je hem heid? Ja. Nou, ik zou zeggen, deze zomer een heel soort succes. Ja. Komende winter vlammen op een shorttrekbaan. Dat komt wel goed. Hey, succes jongens, hè? Ja, oké. Goed, hier aan tafel is ons burgemeester Piet Adema van de gemeente Achterspelen. Welkom. Dank u wel. Het is Gerkers-Kleester Stroobos dat uit jouw gemeente in het Nijs komt, Adema. Ben je er blij mee?
Over het algemeen ben ik heel blij met dat Gerkens Kleerstra in Nijs komt, want die altijd mooie en nieuwsgierige dingen zendt laten. Maar in dit geval is het net mooi. En dat is ook de reden dat ik hier ben, om eens even wat mijn leven te tonen. Want ja, het is net mooi wat er bad is. Nee, hoe jet niet over het Nijs? Nou, ik ben juist erbij van Leeuwen naar Drachtentaar en onderwijs kreeg ik een telefoontje dat dit bad weer. En nou, doe ik aankwam voor het even zien natuurlijk. En ja, dan schrik je ook rustig van de beelden. En ja, dan als je dan zorgen dat ze aan het dorp Zadwaanderwest is om het dorp mooi op elkaar te zetten. En zo kennen we Gerkens Kleerstra ik. En dan komt dit. Werd natuurlijk net één, wat niet verwachten hier. En dat is heel triest, dat is jammer. En ja, dat is, ik hoop dat het goed is met de slachtoffers. Ja, de eerste berichten ben goed. En het is ook mooi dat het toch droog in kan. Dus daar kunnen we denk ik rustig bij zijn. Ja. Er komen nog zelfs vragen los. Het is altijd zo, nou, de eerste shock komen de vragen hoe is het dan regeld? Vergunningen bij Gelieks. De omroep houdt gewoon, als er vergunningen vregen, maar dat doet dat bij de gemeente. Ik heb begrepen dat er bij jouw gemeente vergunningen onvregen binnen. Ja, voor deze activiteit bij vergunningen onvregen. Nou, er zit ook een Hollenberg beschreven die vergunningen. Nou, maar ik eerlijk zou ik zeggen dat ik eens gewoon net met die vergunningen de Waanwest ben. Ik vind het volle belangrijker en mooi dat het dorpsite we zetten, ondanks wat er gebeurt, staat de schouders eronder. We beginnen weer voor, zo kennen we dit dorp ik. Wat ik zorg naar de activiteiten die hier dienen worden, hoe actief het dorp richting gemeente is, hoe actief het dorp is met eigen activiteiten. We hebben het Jongnet van Gabrielle Song. Nou, hier is een geweldige cultuurgebied van zang en muziek. Maar als je wat aanpakt wordt, maat, hè, als je de Brink had hier aanpakt met de muziektenten, met de muziekkoepel, dat doet het dorp zelf. Ik kan rustig stellen dat Gerkens Kleerstra een van de actiefste dorpen is in onze gemeente. En zo'n dorp kun je het allerminst dat dit gebeurt. En nou, het mijnleven van het gemeentebestuur is allereerst bij de slachtoffers. In het dorpplak, ik bij het dorpsbelang, de organisatie van deze dochter van in het dorp. Wij leven mee en dat wil ik snel leren. In het huis snel litten. En dan ben je nog maar interim burgemeester. Maar is begrepen, man. Ja, maar ik als interim burgemeester mij de stingen en je moet te wezen en het rekkertje. Okay. Ik ben op werkbeziet geweest van Zimmer. Heel kwart, ja. Goeie contacten, gewoon hier, mooie gesprekken, gewoon mooie dingen jongen hier. En dan jij je dit en dan rekkert je dat. En vandaar dat ik hier ben. Goed dat je hier bent. Dankjewel, burgemeester Piet Adema. Oké, en wij gaan over weer naar muziek. Brassband Gloria Dei en Pro Junior met een stuk uit Narnia, The Battle. Nou, dat korps dat maar dus nog eventjes opstarten, begreep ik wel. Je begreep dat we wat 12 locaties hebben. Maar daar komt hij. Gloria Battle.
En dat die Gloria D. als einde van deze uitzending. Hast aan het einde. Ruke, Wietske. Moon, nog één keer. We gaan er alweer voor. Ik vind het prachtig om te zien hoe sterk wij samen staan als dorp. Gerkesklooster Strobers, we gaan er gewoon voor. Ja, morgen pakken we de laatste uitsturing aan. Burgemeester zei het al. Wij laten zien waar Lidsdorp sterk in werken en gerut in is. En daar zijn we trots op. En ik ga één keer meedoen, maar ik dacht morgen net mee. Want het is het twee kanjers van presentatoren die redden hadden mij. Dat weet ik absoluut zeker. We dachten dat we het ongeveer zat moesten. Net waaien voor de actualiteit. Zien letten wat er gebeurd is. Erover praten, er is ook een prot over praten in het dorp. Het is verschrikkelijk wat er gebeurd is, maar gelukkig vallen de gevolgen nog een beetje ta. En dus kunnen we terug, maar door het van in het dorp. Het jouwt u als omroep een geweldig gevoel dat we het op deze manier dwang kunnen. Met Gerkes Kleester, met alle medewerkers van de werkgroep, met het hele dorp dat erachter zit. Met een burgemeester die het even goed uitzetten had wat voor bijzonder dorp dat is. Dat hebben wij als omroep ook ondervonden en daar wil ik je nou vast dank voor zeggen. Morgen om 11:05 ben we weer live op de zender, maar door het van in het dorp. Graag gedaan. Ja, Tot morgen. en wij gaan ervoor. Onuit.